Jokers TV geeft wekelijks zijn overzicht van verschillende vastelovensactiviteiten die juist geweest zijn of die eraan stonden te komen. Joekse beelden, kwante interessante aankondigingen, al de iedereen dit wil te huren op de jeugden en dat gebeurt iedere zondag. Zullen we dan nou maar naar een broerlof gaan? Het zorgt er weer schitterend uit, al die boeren en boerinnen in de boerenploeten. Op het boerenmoosbal van afgelopen zaterdag zijn Debbie en Kevin van de Venlose Reddingsbrigade in ondertrouw gegaan. Goedenavond boeren en boerinnen. Ik ben ceremoniemeester van de Boerenbroedersgezelschap van de Venlose Reddingsbrigade van 2015. Wij staan hieronder in de artiestenfoyer. Komen net van de bühne af. Was een prachtige ervaring. Door naar de jeugd. Waar de jeugd heet de toekomst. Niet meer weg te denken uit de vastelovens zien de herfsthanen. Jaarlijks organiseren ze een talentenjacht. In de aanloop door naartoe zien voor de deelnemers verschillende masterclasses die op begeleiden richting de finale. Jokers TV ging kijken bij deze finale en was getuige van de bekendmaking van het Golden Ei. Ik geef het nu echt bekend. Nummer 2 is geworden Manon en Bart. De winnaar is niemand minder dan jij dan! Jokers TV is op zoek gegaan naar de vastelovend in de meest pure vorm. Buiten de grote evenementen zoals het Boerenmoosbal zien er tal van kleinere activiteiten. Jokers TV ging met de camera de berg op naar de vastelovensviering van het G-team van de Venlose Boys en kwam door Marij Pollux tegen. Dag Marij, kan je ons vertellen wat hier achter allemaal plaatsvindt? We zijn hier in de kantine van de Venlose Boys en we hebben een G-afdeling, dus een sportafdeling voor mensen met een verstandelijke beperking. En daar organiseren we ieder jaar een vastelovensmiddag voor, een vastelovensbal. En dat is hier achter me aan de gang nu. Gans compleet bal in, met een racepan. Met een dreespan uiteraard. En het leuke is dat dit dreespan dus niet weet dat ze dreespan zien. Dus de verrassing ook is voor u compleet. Is het nou moeilijk om zoiets nog in deze tijd voor elkaar te krijgen met artiesten en zo? Ja, eigenlijk niet. We sturen via wat relaties bij Jokers een mailtje rond en dan krijgen we altijd heel erg veel artiesten, soms eigenlijk nog meer dan dat we aan kunnen. Maar het is dan ook het leukste publiek wat ze zich voor kan stellen. Het is volgens ik geloof het 12e jaar dat we dit doen, dus we hebben ons jubileum al gehad. Ja, en als we dan losleed, gaan we nog lang door. Heb je het Prinsenroyal gevonden op Facebook? Wij weer de nieuwe staatsprins en wij weer zijn adjudanten. Op Facebook, Twitter en jokers.nl vind je meer informatie over de activiteiten en de kaartverkoop. Bedankt voor het kijken en wie de volgende week.